Beste collega-crimineel, u krijgt deze boodschap toegestuurd door een uitgebreide criminele organisatie die voorlopig onbekend wenst te blijven. Deze boodschap is strikt geheim en we willen u dan ook waarschuwen dat het niet respecteren van de geheimhouding ernstige gevolgen zal hebben. U begrijpt dat een organisatie als de onze ingrijpende maatregelen moet nemen indien u ons vertrouwen beschaamt. Via ons netwerk van informanten hebben wij ontdekt dat u in de gevangenis verblijft. We hebben een aanzienlijk dossier over u aangelegd en hebben u geselecteerd voor een speciale ontsnappingsactie. Het plan is als volgt. U wordt volgens onze informanten binnenkort wegens goed gedrag overgeplaatst naar een vakantieoord voor brave gedetineerden. Deze overplaatsing vindt plaats van 16 april 2009 tot en met 19 april 2009. Wij vragen u met aandrang om voor deze datum erg goed gedrag te vertonen in de gevangenis, zodat u zeker uw kans niet misloopt om naar de speciale vakantiegevangenis overgeplaatst te worden. Aangezien ook de cipiers tijdens dit weekend in vakantiestemming zullen zijn, is er een goede kans dat u tijdens uw verblijf kan ontsnappen. Onze organisatie heeft veel tijd en energie geïnvesteerd in het voorbereiden van deze ontsnapping. Wij vragen dan ook om u aan het plan te houden en geen ondoordachte pogingen te ondernemen. Om te beginnen is het belangrijk dat u niet alleen opereert. Een te grote groep heeft echter ook te weinig slaagkans. Daarom verloopt de ontsnapping in kleine groepjes. Om geen onnodige risico's te nemen, kunnen wij uw groepsgenoten niet bekendmaken. U krijgt wel nog te horen waaraan uw groepsgenoten kan herkennen. Zorg dat u deze zo snel mogelijk, maar vooral zo onopvallend mogelijk, leert kennen. Het is ook beter dat andere groepjes niet weten tot welke groep u behoort. Dat is de beste manier om in het grootste geheim te blijven werken. U krijgt gedurende het weekend nog opdracht om het nodige materiaal, het omkopen van een cipier, de vluchtwagen en de ontsnappingsroute te regelen. Wij vragen met aandrang om tijdens uw verblijf zeer enthousiast aan de activiteiten deel te nemen. Zo zullen de cipiers zeker geen argwaan vertonen en zullen ze in vakantiestemming blijven. Laat geen enkele kans voorbij gaan om met de cipiers te slijmen en ze te verwennen. Opgepast. Deze boodschap vernietigt zichzelf automatisch na 5 tellen. Wij hopen u na een geslaagde ontsnappingsoperatie te mogen groeten.